Hallo mensen, welkom bij een nieuwe video van Fishingteam. We zijn er weer terug en ja, we zijn een tijdje weg geweest. We zitten weer bij 189 bij de goede arm, bij de vijfplaats en hopelijk de gang op de vijfplaats. Nou, het regent nu best wel hard, al een tijdje. We hebben nog niks gevangen. En ja, we hopen dat het dadelijk stopt met regenen. En dat we dan een keer bezig blijven. It's raining rain. Hallelujah, it's raining rain. Ja. Een beetje verder misschien. Ja, dat is goed.
vandaag mee stoppen. Het heeft hard geregend, hard gewaaid. De zon scheen toen we net aan het opruimen waren. Misschien zag je dit al op de video. Maar ja, jammer genoeg niks gevangen. We zijn ook een tijdje weg geweest, dus kan misschien daar ook aan liggen. Maar ja, bedankt voor het kijken. Like onze Facebookpagina. Volg ons op Twitter en abonneer ons op YouTube. En like de video. Als jullie op ons abonneren, krijgen jullie gratis te horen wanneer we weer een nieuwe video online hebben gezet. Krijgen jullie feedbacks. Het komt ook in de startpagina van YouTube te staan, dus het is allemaal heel fijn en gratis. Dus bedankt voor het kijken en we zien jullie de volgende keer. Doei. Doei. Welkom, hallo mensen, welkom terug bij een nieuwe video van Fishingteam. Vandaag zitten we op de bij de plaats. Abonneer even op ons kanaal, dan houden we jullie op de hoogte van onze video's. Ik doe hem af en niet.